Hi, hier zijn we weer. En waar ik het vorige keer over had met je, dat we weer gaan combineren met de Lenormand kaarten en met andere kaarten. Ik heb deze gekocht en vandaag ontvangen en nog niet uitgepakt. Dus ik dacht, bewaar ik even dat voor jullie ook. Misschien wel leuk. Misschien dat je zelf ook wat idee van, hé, die wil ik ook hebben. Ja, het is in het Engels. Maar de coach. Ik ben naar een coach geweest voor meer inzichten en zo. Het is altijd handig om een coaching te krijgen. Zeker met de Lenormand, maar dit was niet specifiek voor de Lenormand, maar gewoon vanwege andere dingen. Maar in ieder geval had ik het met hem over. En toen zei hij had zelf een kaartspel ontworpen wat ik mag lenen voor hem een tijdje. Ga ik niet laten zien. Het is, komt ooit nog eens. Maar daar gaat het niet om. Maar wat hij zei tegen mij van... ik ben namelijk heel erg boekjesgericht. Heel erg in de lijntjes lopen. En zeker met een nieuw kaartspel. Of de Gilded Reverie was het eerste wat ik deed. Ik pakte hem uit en ik ging het boekje lezen. En hop. En cursus erbij. En weet ik veel allemaal. Dat ik wilde natuurlijk houvast hebben. Ook op zich logisch. Hij zei tegen mij... Wat je doet, is ik geef jou niet het boekje wat erbij hoort. Je gaat gewoon beginnen. Intuïtief. Nou, niks voor mij. Geef ik eerlijk toe. Ik dacht, nou, dan gaat het wat worden. Het stomme is, ik ben ermee gaan werken. En ook meteen al voor klanten dus de Lenormand leggen. En meteen ook 1 kaart trekken uit de serie waarvan ik helemaal niet wist waar het over ging. Ik zag alleen maar afbeeldingen. En het gekke is dat ik intuïtief, als ik met een klant bezig ben of voor mezelf, naar die afbeelding kijk en zie van, dat is het. Ja, leg me niet uit, vraag me niet hoe, waarom. Dus wat ik jou graag gewoon wil meegeven is, als je voor het eerst met deze jongen gaat werken, Gilded Reverie of de Lenormand kaarten, maakt niet uit welke set. Alleen ik heb hier veel verstand van inmiddels, omdat ik met deze werk. Maar kijk even voor jezelf. En je hebt er bijvoorbeeld nooit mee gewerkt. Kijk dan even van, bijvoorbeeld je krijgt deze. Je denkt van, nou, oké, wat staat erop? Een boek, ja, oké. Maar wat valt je nog meer op? Nou, opleiding. Ineens schiet je hoofd in je hoofd opleiding. Oh ja, ik zou een opleiding gaan doen. Of bijvoorbeeld dat je heel veel gaat leren. Dat er heel veel boeken omheen staan. Dat je heel veel gaat leren van een onderwerp. Of dat je heel vaak gaat leren in je werk. Of dat je ander werk gaat doen. Dat kan ook ineens oppoppen in je van, oh, ander werk. Met een heel andere studie gericht. Weet je wel? Nou, dat heb ik dus zelf ook gedaan. Maar nu heb ik dus een kaartspel. Dus een ander kaartspel weer. Dat ik gekocht heb. En nog niet heb uitgepakt. En dat is ook weer van Giro Marchetti. Dezelfde tekenaar als deze jongen. Dus gewoon dezelfde tekenaar. Je ziet het ook wel. Hè. Het lijkt wel een beetje op elkaar. Maar de coach, die zei tegen mij van... Hij vond intuïtief dit spel voor mij. Hij zegt, ja, daar kan jij wel wat mee. Hier is het boekje in het Engels. Het is altijd even dat je denkt, oké, in het Engels. Dus dat. Maar dat boekje gaan we dus even toedeledokie, up, weg. We gaan gewoon, of tenminste, ik ga in ieder geval, zonder boekje, bekijken waarvan ik denk wat de kaarten betekenen. En het beste, wat ik gedaan heb, is gewoon meteen in diepe gegaan. En met klanten en voor mezelf ook. Meteen gaan werken met de kaarten, ook al wist ik niet wat de betekenis was. Nou, hier heb je bijvoorbeeld een vrouw, een soort nar, zeg maar. Weet je wel? Nou, het kan zijn dat er in het boekje staat, zal ongetwijfeld alles staan van wat de betekenis is. Nou, ik weet het allemaal nog niet, want ik heb het nog niet gelezen. Dat is niet, voor mij is het nu niet de bedoeling dat ik het ga lezen. Ik ga dit gewoon intuïtief gebruiken zonder boekje. Nou, wat zie ik? Nou ja, ik zie dus een
aangekleed, ja, soort nar. Het kan zijn dat ik als associatie krijg van, je bent niet jezelf, je doet je voor als, je bent eigenlijk alleen maar aan het lachen en aan het stralen. Maar in feite, diep in je hart, doe je anders voor dan dat je bent. Dat is wat ik van deze kaart zie door elkaar. Hoeft het helemaal niet te betekenen zoals in het boekje staat, maar dat is hoe ik er tegenaan kijk. Nou, ik ga dus bijvoorbeeld de Gilded Reverie Lenormand leggen. Een relatielegging of wat voor legging dan ook, maakt niet uit. En ik ga 1 kaart erbij trekken van voor mezelf of voor de klant of vriendinnen of familie, maakt niet uit. En bijvoorbeeld, ik trek deze kaart. Wel heel mooi getekend hoor. Ja, die coach die zei ook van, ja, dat is echt iets voor jou. Ah, dat klopt, daar hebt u wel gelijk mee. Nou, ik zie dan bijvoorbeeld een gokkast. En iemand die aan het gokken is en die eigenlijk ook door gezichtsuitdrukking niet weet waar ze aan begint. Of eigenlijk geen idee heeft waar ze aan begint. Ik merk dat ik niet in de camera kijk. Oh, sorry daarvoor, ik moet daarheen kijken, in de camera. Ja, maar dit is dus degene waar het om gaat. Bijvoorbeeld die vrouw, dat je er eigenlijk door krijgt van, nou, ze weet eigenlijk nog niet goed wat ze wil. Het is een gok in het leven, of het kan zelfs ook te maken hebben met gokverslaving. Net als met de Lenormand, dat je daar een kaart voor hebt. Ik zal hem even gauw erbij pakken. Dus het overlapt elkaar ook wel in... Het overlapt elkaar ook wel in de situatie. Bijvoorbeeld, nou, deze kan je Lenormand trekken als gokverslaving. Of dat de vrouw niet weet of je klant niet weet wat ze wil. Maar het kan ook zijn dat je deze, als je deze trekt van deze serie, ja, dan kan hetzelfde betekenen. Dus wat ik eigenlijk alleen met dit verhaal wil zeggen, dat je ook gewoon als je een nieuwe set kaarten hebt gekocht, dat je eerst zelf intuïtief gaat bekijken van, wat zegt deze kaart voor mij? Want daar kan je veel meer mee dan dat je klakkeloos uit een boekje gaat leren, want dat is allemaal droge stof. Je kan natuurlijk altijd later nog je boekje erbij pakken. Maar wat let je om gewoon intuïtief dit te gaan doen? Kijk, bijvoorbeeld deze kaart. Deze vind ik ook heel erg mooi. Een soort Pinocchio. Ja. En als laatste... oh, wacht. Het is een beetje iets luguberder. Iets enger. Ja. Die kaart dus. Voor het geval dat je zegt van... Nou, wat is dat voor kaartspel? Het heet Oracle of Visions. Orakel van de visioenen. En hij is getekend in ieder geval door Giro Marchetti. Oh, hij is sowieso van Giro Marchetti. Oké, nou, okay. Ik ga je nu even voorbeelden laten zien. Bijvoorbeeld, je hebt een 5 legging gedaan over je werk. Maakt niet uit wat. Je hebt de kaarten geschud en uitgelegd. En bijvoorbeeld, dit komt eruit. Bijvoorbeeld 5 kaarten. En je hebt die reading gedaan. En je bijvoorbeeld denkt, nou ja, over je werk. Dus bijvoorbeeld, je denkt, oh, een beslissing. Wat gaat het worden? Je weet het niet goed. En bijvoorbeeld een leidinggevende of een collega die zegt tegen je van, nou ja, je zou het sowieso kunnen doen, maar eigenlijk weet je nog niet goed wat het is. Het kan zijn dat die kaarten bij elkaar liggen of dat je bijvoorbeeld deze ook allemaal bij elkaar hebt. Dus dan moet je die apart zien en die apart. Nou, dus je telt het op en je gaat het doen. En bijvoorbeeld, verstandhouding is wel goed op je werk. Maar er is nog wel even waar je aan moet werken. Het kan ook zijn bijvoorbeeld dat je zegt, nou ja, ik doe liever ander werk. Het is niet meer het werk wat ik leuk vind. Maakt niet uit. Nou, je hebt de reading gedaan. Maar eigenlijk denk je, of ja, als je het voor jezelf doet, dan weet je natuurlijk wel of het klopt. Logisch. Doe je het voor een klant of voor familie of vrienden, ja, dan weet je vaak niet of het, heb je misschien niet hun hele verhaal gehoord of je hebt maar een paar regels gehoord. En dan denk je, ja, ik krijg dit wel door, intuïtief, van nou ja, het kan dat je eigenlijk niet meer
fijn vindt op je werk of wat dan ook. Maar ik weet het niet zeker. Nou, en je zou de pendel kunnen gebruiken. Dus je zou de pendel kunnen gebruiken. En je zegt bijvoorbeeld tegen de pendel, klopt het? Nu doe ik het even, ga ik hem even manipuleren. Hè? Want dat doet toen niet, ik bedoel, omdat het geen echte reading is. Dus dan doe ik even zelf ja of nee. Maar je zegt bijvoorbeeld tegen, klopt het dat je het niet naar je zin hebt op het werk? Hè? Even voordat je het al tegen de klanten of tegen je familie zegt of vrienden. En de kaart zou zeggen van, ja, dat klopt. Ja, dat klopt. Nou, dan weet je, oké. Nou, en dan kan je dat vertellen. Of de kaart zegt, nee, dat is het niet. Dat is het niet. En dan moet je even denken wat het anders kan betekenen. Snap je? Maar dit kan wel een goede steun zijn, zo'n pendel, om nog extra bevestiging te krijgen. Of juist van, joh, het is niet helemaal wat ik denk dat het is, of wat ik doorkrijg dat het is. En dan kan je als extra de pendel gebruiken. Nu zie ik vaak de kaarten wel meer, laat ik zeggen dat ik meer op de kaarten afga dan op de pendel. Dat geef ik eerlijk toe. Want ik vind de kaarten vaak, zeker nu ik zo wat langer leg en wat meer begrijp en intuïtief meer mee omga. Ook sinds vorige week is dat pas. Dat ik intuïtief echt denk van bam, dit is het. Maar ik heb deze wel, ja, ik gebruik deze toch ook wel. En ik heb deze ook wel vaak gebruikt. Snap je? Dus het kan net dat een extra zetje zijn voor je. Dat wilde ik even zeggen. Nou, je hebt bijvoorbeeld even weer een voorbeeldlegging. Je hebt bijvoorbeeld dat je 3 kaarten hebt gelegd, niet zoveel. En het gaat over bijvoorbeeld over vriendschap. En je bent, je hebt de pendel misschien te harte genomen van, klopt het, kloppen deze kaarten, bla bla bla. Nou, je hebt het allemaal uitgelegd en je denkt, ja, is leuk allemaal, maar ik heb nu deze kaarten gekocht. De Oracle of Visions, dan ga je ook scheuren. En daar pak je dan intuïtief ook een kaartje uit, wat voor jou goed voelt. Deze dan, even als voorbeeld. En daar komt dan die meneer uit, een soort duiveltje. Ja, het is maar net, of een danser, dat kan ook. En dan kan je ook, wat je hier hebt als associatie, bijvoorbeeld, dat je vriendschap bijvoorbeeld uitgaat, maar dat je het zelf uit wil. Dus even de vraag van, ligt die zo of zo? Dan kan je in andere filmpjes van mij zien, daar ga ik even niet op in. Maar bijvoorbeeld door diepe gesprekken, of dat het juist is uitgeraakt, of dat de passiviteit is gebeurd, of dat jouw vriendin, tweeling, weegschaal of waterman is. Maakt allemaal niet uit. Maar dat heb je bijvoorbeeld geriet. En dan denk je, oh ja, dan leg ik deze over neer. En dan kan het zijn dat het betekent van dat je eigenlijk wil, dat je meer vrijheid wil. Bijvoorbeeld een danser. Je wil meer vrijheid. Of je zegt van ja, die vriendin was niet helemaal eerlijk tegenover me. Omdat, weet je wel, de associaties eruit haalt of zo. Hè, die vrijheid kan ook zijn, die duifjes allemaal, weet je wel. Of dat je eigenlijk een dubbel gevoel krijgt. Omdat je dus en duiven ziet, maar ook een soort duiveltje, ja, of danser. Maar net hoe jij het associeert, snap je? Dus dan leg je die kaart erbij en dan kan je ook gewoon meer duidelijkheid krijgen in de Lenormand. Dus dat is even een voorbeeld. Ja, dan wil ik ook nog graag een voorbeeldje laten zien. Bijvoorbeeld relatielegging heb je gedaan. En even zo, ik doe het altijd zo. Dan kan je dus ook op een ander filmpje van mij precies zien hoe ik de relatielegging leg. Dus ga ik ook nu ook niet op door natuurlijk. Ik ga nu even om wat anders. Nou, je hebt de relatielegging gedaan. Dit is hoe hij denkt. Dit is hoe je klant denkt. Dit is hoe de toekomst gaat worden eventueel. Dit zijn tipkaartjes. Maar het gaat erom van, nou ja, hè, klopt het? Klopt het? Klopt het? Nou, kan je dus pendel. Maar je kan ook meteen een ultiem inzichtkaartje trekken. Of die van die 3 andere van Dirk Nuyssen.
bijvoorbeeld, waar gaat het nu echt om? Hè, als je dit bijvoorbeeld trekt en je wil meer weten over hoe zij denkt, hoe je klant denkt, waar gaat het nu echt om? Dus vaak er is een probleem of wat dan ook in de relatie. En ze zegt, nou ja, hij is nogal boos op me altijd. Nou oké, waar komt die boosheid vandaan? Maar dan is het eigenlijk de diepe betekenis, waar gaat het haar nou echt om? Gaat het haar echt om de boosheid, dat hij zo boos is? Of gaat het haar daar helemaal niet om? Is ze gewoon bang om hem kwijt te raken? Snap je? Dat kan je erbij leggen. Of bijvoorbeeld, nou, hoe denkt hij? Dus alleen maar voorbeeld hoor, want ik heb echt geen readings gedaan. Dit zijn echt, ik heb even wat kaarten neergelegd. Nou, hoe denkt hij? Nou, hij kan bijvoorbeeld denken van, ik voel dat ik geraakt word. Ik doe altijd defensief op dingen reageren. Dus verbaal, agressief. Maar dat hoeft natuurlijk niet. Ik kan het ook via een andere manier doen. Maar jij kan ook meteen zien waar die klant mee aan het dealen is. Dat hij wel altijd defensief is. Hè? Je kan dit ook een beetje omdraaien. Maar dit kan ook veel zeggen. Nou, de toekomst. Hoe kan de toekomst zijn? Nou, de toekomst kan bijvoorbeeld dat je die keuze hebt, maar dat je wel die overbrugging kan maken in de relatie. Hoe kan je die overbrugging maken? Nou, wees bereid net wat dieper contact te maken dan je geneigd bent te doen. Nu al. Dus als jij meer contact kan maken met jouw partner, of de klant dan in dit geval, meer contact kan maken met zijn partner, dan kan je die overbrugging maken. Dit kan echt zoveel. Dus voor mij kan dit heel veel zeggen. En met wie weet voor jou ook. Ja, tipkaarten. Hup. Als extra tip. Het is de waarde die jij er aan toekent. Niet de dingen op zich. Waardoor je je voelt zoals je je voelt. Nou, wat betekent van... er is een gebeurtenis. Bijvoorbeeld, jullie hebben echt een knallende ruzie gehad. Maar dat is maar een gevoel. Of het is maar een emotie. En verder betekent het eigenlijk niks. Het gaat vaak om dieper wat de betekenis is. Dus het gaat ook om hoe ga jij ermee om? Wat is de waarde daarvan? Jij wordt bijvoorbeeld heel erg verdrietig. Een ander die zou bijvoorbeeld denken, nou, kan me niet schelen wat er aan de hand is. Het is maar net hoe jij er aan toe gaat. En daardoor voel je zoals je je voelt. En dat kan je dus weer in die tipkaarten steken. Dus het is eigenlijk ook weer om wat meer diepte te krijgen in je Lenormand set. Dus, ja, ik heb er zelf heel veel profijt van. Ik ben eigenlijk, voordat ik de Lenormand begon met leggen, ik zal het even pakken. Even geduld. Waar ik mee ben begonnen, dat zijn deze kaartjes. Dat is ook van Dirk Kuysen. Ik geloof de spirituele kaartjes, de blauwe kaartjes. Daar ben ik mee begonnen. Voordat ik de Lenormand legde. En daar heb ik heel veel al uitgehaald. En deze met de blauwe kaartjes werk ik zelf het meeste. Maar ja, dan ben ik natuurlijk wel benieuwd als er weer van dezelfde, Dirk Kuysen, weer iets uit is. En denk ik, ja, ik wil het toch wel weer hebben. Dus vandaar dat ik van de week die ultieme inzichtkaart heb gekocht. Oké, heb je hier een vraag over, echt een specifieke vraag over de ultieme kaarten of over de legging, hoe je dat kan combineren? Laat het me even weten. Of misschien denk je, ja, dat doe ik al een hele tijd zelf al. En heb je voor mij een tip? Kan ook dat je zegt, joh, die kaarten... Maar ja, ik heb inmiddels wel een stik van de kaarten. Dus eigenlijk moet ik gewoon niks meer bijkopen. Maar ja, dat gaat zo. Vaak doe je dat toch, weet je wel. Dat je een paar keer per jaar kaarten erbij koopt. Ik hoop dat je hier weer iets aan gehad hebt. Mocht je nou zeggen, ik heb hier nog een vraag over. Ga nou niet een hele reading naar mij sturen. Van dat je de kaart hebt uitgelegd. En dat je dan zegt tegen mij van, ik weet niet wat het betekent. Nee, daar zijn de filmpjes niet voor. Filmpjes daar heb je Facebook groepen voor. Maar ik wil je wel zeggen dat die Facebook groepen ook graag hebben dat jij zelf eerst
de reading die je zelf voor jezelf denkt dat het is, de onderzet. Dus een heel verhaal, de onderzet. Wat is het zelf? Dus niet klakkeloos van, ja, jullie mogen mij gaan readen. Nee, je gaat zelf eerst bepalen wat het betekent. En dan gaan de rest van de groep die zegt tegen jou van, joh, dat zie ik erin of dat zie ik erin. En daar leren zij ook weer van. Het is echt een wisselwerking. Dus niet dat passieve, maar gewoon het actieve. Maar daar zijn deze filmpjes niet voor. Daar heb je heel veel Facebookgroepen voor. En er zitten hele goede bij. Maar dit zijn echt filmpjes voor, nou ja, goed, hoe kan je de kaart leggen en tips en tricks. En misschien heb jij dat ook nog wel van mij natuurlijk. Ik ben er nu 2 jaar mee bezig met kaart leggen en met Gilded Reverie kaarten. En een halfjaartje met Expanded Lenormand. Dus wellicht doe jij dit langer. En heb jij ook nog wat tips voor mij. Maar mocht het zijn dat je zelf nog wat vragen hebt over het filmpje zelf, wat ik nu gedaan heb, dan hoor ik dat natuurlijk graag van je hieronder. Dan zie ik dat vanzelf ook tegemoet. Waar was hij dan weer? Ik zou zeggen tot het volgende filmpje en tot ziens weer.